Hey, en is dat echt een plekje voor jou, een kringloopwinkel? Ja, vertel. Ja, het is gewoon leuk. Verkopen is het leukste wat er is en helemaal in de kringloop. Omdat je dan met elkaar echt contact moet maken voor de prijs. Af en toe een beetje. En dan, ja, ik weet natuurlijk wat heel lang in die winkel staat, wat ik heel graag de winkel uit wil hebben en wat eigenlijk niemand wil. En als dan iemand staat, dan vlieg ik erop af van, en mooi hè, zin. En dan probeer ik er van alles aan te doen om ze mee te krijgen. Ja. En als mensen dan denken, ik zeg ja, prijs, ja, nou doen we wat dan. Zeg maar wat je wil. En dan, sommige mensen vinden dat leuk en die zeggen dan, anderen die zijn van, en dan denk ik van nou, als je zo doet, dan kom je geen korting. En als ze heel vriendelijk zijn, dan kunnen ze wel wat korting verdienen. Kijk. Het ligt eraan hoeveel ze nemen. Ik probeer altijd zoveel mogelijk de mensen mee te laten nemen, hoe minder wij... goed voor de maatschappij, toch? Heel leuk. Hey, en wie is er met de veugeltjes begonnen? Ja? Ja, mijn pap eigenlijk. Oh, pap deed dat al? Ja, mijn pap deed dat en in 1991 is mijn pap overleden. En toen word ik in de vereniging ook, tegenwoordig ook secretaris ben. Alweer, maar en toen moeten de vögel overgehouden werden tot aan de tentoonstelling, want april is overleden. April overleden en dan is het een paar maanden. En zodoende aan is de vögel is interesse ontstaan. Maar de vuur ook echt geen interesse. Niet? Niet. God, dat de vögel dan toch gebleven zien. Ja, dat is dan omdat hij toch een half jaar aan moeten verzorgen. En toen is bij jou het vogelvirus ook overgeslagen? Zo ongeveer. En kweek je nog steeds dezelfde veugeltjes als wat pap deed? Nee? Al meteen niet. Ik ben meteen overgegaan. Mijn papa alles, al wildzang, al net van Canaries. Maar ik ben toen meteen met tropen begonnen, met riesvögel, zebravinken. En nu ben ik wel overgestapt op pakieten. En waarom vond je die vogel leuker dan? Ja, het interesse is wat ik leuker vind. Zo. Ik vond dat je een veel zonder wie ja, wat is. Iedereen had zijn eigen vögel, of zijn eigen interesses. En je zit nu dus in de wat zit je bij de vereniging precies, de voorzitter? Nee, secretaris. Secretaris. Opleiderij. En opleiderij? Bij Vogelvereniging Kleurenvriendschap. Toen in de pap toen had hij ook begonnen. En dan, ik had wel een tijdje geen vögel meer gehad, ik heb helemaal niet gestopt. Toen heb ik begonnen, toen wij wonen, dus voor het net begonnen. Wat is er nou zo leuk aan het kweken van vögel? Ja, sowieso is vögel is zo leuk omdat je hebt fladderen en je hebt zingen en van alles hun. En ik speel ook tentoonstellingen voor die prijs. Wat ze ben is ook zo. En ik ben ook 2 keer tweede van de wereld geweest. 2 keer tweede van de wereld? Ja, 1 keer in Rosmalen in 2015 met een enkele reisvogel opaal. En in 2018 in Italië met een stel opaal tweede en met een enkele derde. En hoeveel mensen doen er dan mee uit de hele wereld? Een hele hoop, maar daar zijn verschillende klasses. Maar in de klassen zijn ook verschillende die meedoen. Ziet je ook nog, dus naar Italië moeten gaan? Nee, dat werd geregeld via de bond. Dus toen nog niet wordt nog dat zij in de buurt ergens dat koets brengen. Maar tegenwoordig moeten we van Apeldoorn de vögel brengen. En die vögel gaan dan naar Italië toe? Dus je hoeft zelf niet naar Italië toe? Wat apart. Ja, dat mag geregeld door de bond. Maar moet je apart gaan, je mag niet de vogels meenemen. Maar vind je dat niet spannend dan? Dat je de vogel, wordt je met zoveel leefde voor gezorgd hebt om die uit handen te moeten geven? Nee? Het goed is, komen ze ook weer terug. Als het goed is, ja. Ja, goed, zijn er ook vogels die natuurlijk overlijden. Of onderweg, dat is zo. Maar ja goed, dat is het. Nee, door. Een beetje achterdicht, dan krijgt er onder de 5 minuten. De ene achterdicht op de grond. Nee, maar dat is gewoon zo met alles. Alles kan gebeuren, met de vögel ook, maar het is niet zo erg. Tot nu toe zijn mijn vögel nog allemaal teruggekomen. Oké. Is het nog een ambitie om ooit nog eens een keer eerste te worden? Ja, proberen hoor. Maar je bent nu helemaal overgestapt op een ander soort, dus we moeten nog helemaal van vooraf beginnen. En wat is het geheim van het kweken van een prijswinnende vogel? Ja, is zo met alle sport moet je allemaal een klein beetje geluk hebben. Oké. Geluk had ze vooral bij nu liggen er ook bij. Je moet weten hoe je Ja, en goed, ja, maar zo'n goede vogels. Ja.
Ja, wat je met wat laat Je moet weten wat de vogelen, standaard om het is. zo maar Ja, te zeggen. je moet weten wat de standaard is, wat er gevraagd wordt, hoe ze eruit moeten zien en hoe ze gezond worden. En als je dat weet, dan zet je de beste vogels die de goede dingen hebben bij elkaar om dan nog betere vogels eruit te krijgen. En dan maar hopen dat het lukt natuurlijk. Ja. Nou, bij hem is het dus een paar keer gelukt. Mag ik zeggen, en ik bedoel dat met het grootst mogelijke respect, dat je ziet er zelf ook wel een beetje als een paradijsvogeltje uit. Nou, zo voel ik me niet hoor. Niet? Helemaal niet. Nee, maar je hebt er wel een totaal eigen keuze van kleding en Ja, ik ben wie ik ben. kijk. En daar moeten mensen het maar mee doen. Ja, meer kan ik niet geven, toch? Nee. Nee. Hey, en nou is hij vooral de connoisseur als het gaat over de vogels. Ben jij dan degene die alle andere dieren doet? Weet je wel, ja. Ja? Ja, dus het is wel ernstig. Ik heb wel heel veel. Ja, de honden en de konijnen en de katten die zijn eigenlijk maar mijn ding. Hij Ja. wou eigenlijk geen katten, want de vogelaar is normaal geen kattenmens. Maar ik heb hem toch een beetje aangestoken. Kijk. Hij heeft toch wel gezien dat katten ook leuk zijn. Hebben jullie zelf nog kinderen? Nee, Samen? Nee. Nee. Maar hij heeft wel 6 kleinkinderen ervan. Ja, en dan, die beschouwt ze ook als 10 kleinkinderen? Ja, ja. Ja? En die beschouwen dich ook als opa? Ja, ja. Ja? Nog wat. Ja. Ze nog klein. Ze zien ook... We hebben 12 niet de jaar. vraag gehad van, is dat nou de papa van mama? Kijk. Hey, en dat is voor die kleinkinderen natuurlijk een geweldig iets om hier tussen allemaal die beestjes... Het is één grote kinderboerderij. Opa helpen is het leukste wat ze vinden. Mag ik helpen, opa? Hoe oud zijn ze? De oudste zijn 11, 2. Daarna heb ik er 1 van 10, dan 1 van 9, dan 1 van 5 en 1 van 4. En ik hoop dat ze nu stoppen. Hoe vaak zijn ze hier? Want ze zullen wel niet in de buurt wonen. Jawel, Ja? jawel, anders had ik hier niet gewoond. Maar nee hoor, de ene woont in de Heilust en de andere woont in Hoensbroek. Oh, Dus het is te behappen. ingebroken. En wat is de Heilust ook alweer? Kijk aan de Kijk mes. naar de West. Kerkrade West. Oh ja, oh ja! Is dat niet die buurt die helemaal opnieuw opgebouwd Gaat wordt? worden, ja. Dat Ja, is wel de of gaat bedoeling. Ja, worden? ja. Ja. Ja, ik weet niet of dat werkt. Maar, Het Oud-Horenstadion daar is dat. ja. Zien we net langs gereden. Ja, ja, Hey, en hoe voelen die zich hier? Want ze zijn in jouw voetspoor meegekomen. ja, ja, mijn oudste die was 13 toen wij hierheen kwamen. Dat was de reden waarom we zo snel zijn samen gaan wonen. Omdat zij naar het voortgezet onderwijs moesten. En ik zeg van ja, of we moeten het nu doen of we moeten 4 jaar wachten. En dat gaat wel erg in de papieren lopen. Dus toen hebben we besloten dat ik dan maar hierheen kwam. Omdat ik geen vaste baan heb, maar hij wel. Dus toen zijn we hier gekomen. En ja, dat is natuurlijk een shit tijd om dan te verhuizen. Met 13 jaar. En dan naar Kerkrade, waar iedereen plat praat. Waar je niks van verstaat. En ze zat in Heerlen op school. Het eerste wat ze riep is, oh hoere. Ik denk, oh, oké. Oh, hoeren. Ja, dat was het eerste wat ze riep. Hoeren, jong. Ik denk, oh, kom je uit Heerlen of zo? En mijn jongste, die was 8. En die had een vriendinnetje. En mijn jongste, die praat wel eens in een slaap. En die hoorde ik op een gegeven moment plat praten in de slaap. Ik denk, nou, dat vind ik toch knap. Verstond er niks van nog. Maar ze was gewoon aan het plat praten in de slaap. Maar ze hebben hun draai gevonden. Ja. Ze praten allebei niet plat, vind ik jammer. Want ik vind het eigenlijk wel heel leuk om te doen. Maar ja, jullie doen iets met klinkers wat een Hollander niet kan. Dat is het uitrekken van klinkers, dat krijg ik met mijn mond niet voor elkaar. Maar ja, ik vind het wel belangrijk, plat praten. Ik wil niet Maar dat het als je onderweg kunt zeggen, dan... Onderweg, onderweg. ja, onderweg. Niet onderweg, Ja, onderweg. ja, dat bedoel ik. Ik hoor het verschil niet, jullie wel, maar ik niet. Nou, Onderweg. keuren we dat goed? Ja, hè? Ja, kennen we wel. Ja. Onderweg. 8,5. Nou, Nou, zo dat is niet schuttig is slecht. die Nou, normaal nooit hoor. Oh, dankjewel. Dat is toch Hey, wel en een- wat is teamwerk dan? Wat is teamberoep? Ik heb een concert op de basisschool. Lijkt me heel leuk. Dat is ook leuk. Hij heeft een hele hoop kinderen. Ja! Want jij werkte vroeger met kinderen, zei je net. Ja, ik heb gespeeld bij Baloren, of gewerkt bij Baloren. Die was toen aan het oprichten, daar ben ik bij geweest. Dus toen werkte ik in een kinderspeelparadijs. En ik maakte dus de kinderfeestjes en ik deed alles eromheen. Als heks verkleden en noem maar op, deed ik allemaal. Dus ja, ik was eigenlijk een klein kind in een grote volwassen Ja. aankleding. Kon je ook het kind in jezelf nog koesteren, hè? Jawel hoor, Ja. met z'n allen op het springkussen. Ja. Hé, maar is er nog geen schoolvakantie of al? Nee, Hij is ziek. op het moment ben ik ziek.
Want ik zoog dich net ook even zo van, oh. Ja, we zijn in vakantie geweest in Egypte. En door heb ik proberen te volleyballen. Toen ben ik op de schouder neergekomen, heb ik de twee spieren afgescheurd. En één is ook geen meet. Maar ik word donderdag naar de orthopede, kreeg ik te horen wat ze gaan doen. En wanneer is dat gebeurd? Het is donderdag precies 6 weken geleden. Oh, hier. Zo lang. Maar doe zelfs de school en de kindjes missen, maar de school zal dich toch ook wel missen, of niet? Ja, de mensen dat zagen ze, dus dat altijd zo is. Ja, en conciërge werd toch alles wat er op school... Ja, is ook zo. Ja. Hij wordt ook wel continu opgebeld Het is van heel wat. jammer dat ik niet ken, maar je hoort van dit GT niet. En is de school vlakbij? Nee. Nee, het zit hier Truit en Meer en in Maastricht. Ja, in Maastricht doe ik ontwikkelingswerk. Drie scholen? Ja. Ja, maar dat ontwikkelingswerk, dat was een grapje natuurlijk.